Hier aan de kust hield een stevige wind uit zuidelijke richting. En die wind ontstaan gewoon wat meer naar het zuid-zuidoosten. En dat betekent dat het dan in één keer wetterkoud aanvielt. Maar aan de andere kant droegen waar wel ik wat. En de komende dagen staan nog heel tijd in het teken van depressies, van rein, van buien. Joen en vannacht, bon, dan klaart het flink op. En we hebben een temperatuur zo tussen de 4 en de 6 graden. En vierdens, de wind uit het zuidenwaai, uit zuidelijke richtingen, in het kust- en maatgebied nog altijd een krachtig, 406. Op het Vestland met de wind matig. Dat is nog wel een verschil. En dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt een dag met bewolking, maar een protte bewolking. Misschien eerst nog wel even wat zinnen, maar vanuit het westen komt het ruimwetter erin. En letter in de middag, in de joentijd, volg je nog buien, maar komen ze op Tongenrielt, vooral voor het kust- en watergebied. En dan is het weer klinkende kleren. De temperaturen morgen zijn 9 of 10 graden. En de zuidwestenwind, ja, die is matig en vrij krachtig. Kan in het kustgebied nog krachtig wijzen. Je auto letter is even wat meer del. En dan zoeken we fruit. We zoeken fruit naar een vreed met een buiig karakter. Dat hier een week al zijn. Een buiig karakter met een temperatuur om bij de 10 graden heen. Er is haast geen zin. En vierdens, de wind, het, krijgt zo'n zon, nog altijd in het zuidelijke richting en het zuidwest. En die kan in de joentijd in de nacht wel eens stormig worden. Dan kan het nog wel eens roeger worden. Maar nog meer buien, komen ze op tongen en komen ze op insteden. Sneeuwen, ik ben een buiig waartype, maar een temperatuur om bij de 10 graden heen. Dan wordt het even wat minder hut. En dan hebben we snel nog weer een huddewind. En die komt dan meestal uit het zuidwesten of zuid-zuidwest. En ik dan 10 graden en ik dan dat buiige waartype. Maar op snel meer zinnen, minder buien, maar ze binnen er nog altijd een bol. En we met de mond, maar weer even in het jestwaarsje.